Goedemorgen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Ik heb me juist klaargemaakt. Het is bijna 10:30. Ik heb een beetje lang geslapen, omdat ik ook laat thuis was. Het is echt wel slecht weer vandaag. Het is echt zo grijs. Gewoon ja, mistig, grijs, koud. Dat niet leuk is natuurlijk, maar ja, het is niet zo. En gisteravond van de luistering was het echt wel nog gevaarlijk. Het was echt zo aan het vriezen, mistig. Ik moest echt opletten waar ik reed ook. Hoe dat de banen liep, want ik zag het bijna niet. Dat was wel eventjes spannend hoor. Maar ik ben goed thuis geraakt. Dan was ik echt direct in mijn bed gekropen, want ja, ik was echt veel te moe. Delphine was ook al geslapen. Dit is trouwens mijn ontbijt, een sandwich met speculoospasta. Ik vind het echt super lekker. Nom nom nom. Ja, ik heb weer wat taakjes gekregen voor te doen. Het is zo dat ik dus ik werk als loodgieter. En in de bouw geldt nu het bouwverlof. Dat is nog, hierachter nog een week, dus 2 weken in totaal. Ondertussen moet ik ook weten wat ik kan doen allemaal. En daarom help ik ook thuis zoveel. Allee, thuis bij Delphine natuurlijk. En natuurlijk moeten we weer streken houden. De handdoeken moeten ook weer ophangen, dus dat ze weer zo'n die taakjes eigenlijk weer gaat doen. Plus dat ik daarachter ook nog een video ga bewerken, want ik loop echt achter op het schema van al mijn video's en zo. Ik denk dat ik nu nog 3 moet doen of zo, of 2. Dus dat moet allemaal nog gebeuren. Ja, het is weer een beetje druk. Maar het is minder druk dan gisteren. Gisteren was het echt wel veel drukker. Dan heb ik ook veel meer moeten doen. Allee, gedaan eigenlijk. Ik heb meer gedaan dan nodig was, maar kom, ik heb het toch gedaan. En dus ja, ik ga dat weer verder doen. Dan zie ik jullie direct terug. Tada! Alles hangt eraan. Zoals zie, dat is ook weer gebeurd. Ja, hallo. Ik heb gisteren nog maar gestofzuigd. En kijk hè. Het is echt overal zo troep, dus ik vind het echt raar. Ik dacht van, allee, waar komt dat nu toch? En dan loopt hij zo helemaal up, door de keuken op, door de living. En wat blijkt, zijn mijn eigen kousen die gewoon kapot zijn. What the fuck? Kijk. What the fuck? What? Hoe kan dat? Oh my god. Benieuwd. Shit. Dat komt allemaal van mijn koos. Kan dat trouwens? Ik kan dat echt niet. Ik bedoel, die koos zijn allemaal juist gewassen. Er komt allemaal zo stofjes af. Ik lag Elvis aan het uploaden op YouTube. Het gaat niet lang niet meer duren, dan staat hij online. Terwijl ik iets maak voor het eten. Allee, het is al gemaakt. Ik ga het gewoon opwarmen. Het is die dat ik gisteren heb gegeten. Het is gewoon een restje nog van die pasta met scampi dat we gegeten hebben. Het is heel lekker trouwens. Het was pasta, het is pasta met scampi. En een sausje van, wat is het? En een sausje van Ricard. Dus deze keer dat ik dat gegeten heb trouwens, dat vind ik ook zo dat ik klaargemaakt voor ik het te testen. Ik ga er nu de rest van opeten. Het is redelijk veel, ik ga niet alles opkrijgen waarschijnlijk. Dat er alleen opeten is, anders is het allemaal de vuilbak uit. Dat willen we niet. Dus we hebben een bord nodig. We hebben een bord. Dus we zetten de bord hier. Hoppakee. We nemen een vork. Nee. Jawel. We nemen een vork. En we scheren een deel van die pan in het bord. Als dat allemaal ingeschept is, zetten we dat in de microgolfoven. En we zetten dat op pasta. Ja, wat is pasta? En we drukken op de knop voor de staat. En die staat op 18 minuten, dus ik moet 18 minuten wachten eer het klaar is.
En straks moet ik nog naar de winkel, want ik heb nog van alles nodig. Ik ga namelijk tiramisu maken voor bij vrienden van Delphine. We gaan daar morgenavond naartoe. Morgenavond gaan we trouwens... Nee, ja, morgenavond is het al gaan, juist. Dus wat maken wij? Allee, wat heb ik nodig? Ik heb mascarpone nodig, lange vingers en eieren nodig. Die lange vingers krijg je wel, zo hele lange koekjes. Zo'n beetje suiker. Dus dat heb ik nodig voor mijn tiramisu. En dan heeft Delphine nog een rood bladerdeeg nodig, drijft bloemsuiker en basilicum en peterselie. En dan moet ik nog gaan halen straks. En een Colruyt. Nee, Colruyt for life. Ja, het is klaar. Het ziet er echt lekker uit en het ruikt ook heel lekker. Kijk, zie je, pasta met scampi en dit is de kaassaus. Wel lekker hoor, wil ik het proberen. Juist terug, nu moet alles naar boven, dus ik hoop dat in één keer te kunnen doen. Juist terug aankomen, ik heb terwijl nog na de winkel heb ik nog een nieuwe t-shirt gaan kopen, want ik had er echt wel nog nodig. Aangezien dat er hier geen enkel t-shirt ligt van mij, nog niet, heb ik er dus gaan halen. En nu heb ik er liggen, dus dat is super. Want ja, zoals jullie weten, ik woon nog thuis hier bij mijn ouders. En al mijn kleren liggen daar. Hier. Dus ik dacht van, weet je wat, ik ga nog t-shirt gaan kopen. En ik heb eigenlijk gewoon puur basis t-shirt gekocht. Want ja, dat moet niet altijd van het chicste zijn, niet echt een merk. Het is gewoon witte t-shirtjes, dat is hier wit. Wat heb ik hier nog liggen? Eén met lange mouwen, een zwart. Allee, ja, goed zwart, toch zwart. Dan heb ik ook nog een t-shirt, een donkerblauw. En die dat ik aan heb is ook zo een, maar dan een zwart, dat heb ik ook nodig. Ik draag eigenlijk heel raar zwart, ik weet niet waarom. Allee, een t-shirt, niet dan toch? Niet een broek, want dat vind ik echt lelijk, zwarte broek. Dus dat heb ik. Dus ja, nu kan ik toch weer voort met mijn kleren. Ik moet niet altijd hetzelfde aan doen. Allee, nu was het gewoon ja, dat ik een beetje hetzelfde droeg, maar ik waste het wel. Like dat mijn handen waste constant en deed ik opnieuw aan, dat is like niet gemakkelijk. Om duur ben je dat ook beu, altijd hetzelfde. Dus ik heb nu t-shirt gekocht, dus dat is wel gemakkelijk. En nu gaan wij dan beginnen aan tiramisu maken. Zoals jullie weten, morgenavond ga ik bij een vriendin van Delphine. Allee, gaan wij eigenlijk naar die vriendin. Wij hebben gezegd dat wij gingen zorgen voor het dessert. Dus ik ga tiramisu maken en ik ga jullie tonen hoe dat je dat moet doen. Of het is te zeggen, ik kan toch zeggen van dat en bam gedaan. En dat vind ik dan nog een taart maken of zoiets, dacht ik. Ja, want ze zijn echt wel een goede dessertmakers, dus het is wel goed, want ik eet graag dessert. Maar voordat we beginnen, toon ik natuurlijk wat we allemaal nodig hebben. We hebben eieren nodig. Dat is een pak van 10. Nee, van 12, sorry. Gewoon zeker mee toe. Boudoir. Of vingertjes, hoe dat je het ook noemt. Dan zo 500 gram mascarpone. Zo'n hele grote pot. En dat gaat zijn, dacht ik. Ja, nog suiker ook. Voor het zoet te maken en zo. En je weet wel, suiker. En koffie heb ik ook nodig. Koude koffie. Dus ik ga nu eerst een espressootje maken. Zodat ik toch koffie heb. En welke nou gaan pakken? Het wel enorm veel keus. Ik zou echt niet weten welke ik moet nemen. Dus even space. Ja, dat is helemaal goed gaat. Want ik heb eigenlijk nog nooit gedaan. Oh. Ja, hij doet het. Super. Jee. Is dat al? Nee. Weet je? Fuck. Er is niet veel. Ik zou half glas aan krijgen, maar nog een kwartje. Misschien is het dan dat ik... Nee. Tja. Dat is raar. Kijk. Dat heb ik dus van koffie, maar normaal gezien is dat genoeg.
Normaal gezien is dat genoeg, ik ga even hier zetten. Normaal gezien is dat genoeg, dan moet er gewoon een beetje overgegoten worden, zodat dat ja, die smaak heeft van koffie ook. Maar we gaan hem moeten laten afkoelen eerst voordat we dat doen. En terwijl beginnen we eraan. Hè. We beginnen met 4 eiwitten en 5 eigeelnijlen of eidooiers. Die moeten apart. Dus daarmee beginnen we. Dus het eigeel en het eiwit apart. Dan gaan we er suiker bij doen. Dus bij het eigeel doen we er 3 in. 1, 2 en 3. Bij het eiwit juist hetzelfde. 1, 2 en 3. Zo nu moeten zijn. Voilà. En nu ga je dat gewoon gaan opklappen. Ik ga dat wel best doen met 2 handen. Dus het eigeel hebben we eigenlijk dan dus gewoon room gemaakt. Nu gaan we eigenlijk heel die pot mascarpone er voorzichtig bij doen en roeren, zodat dat goed mengt. Ja, dit is wel het zwaarste moment eigenlijk, het lastigste eigenlijk. Om al die mascarpone te roeren met dat eigeel, maar dat gaat wel met 2 handen. Dan is het eiwit bij het eigeel. Maar ik ga dat wel met 2 handen weer moeten roeren, want dat gaat niet met 1 hand. Dus als je alle goederen niet hebt, dan even mijn mond leeg eten. Als je dat hebt, dan ga je beginnen met de koffie erover te doen. Kijk, dan heb je dat, hè. Pak je pot met heel je boel. En ga je dat eigenlijk gewoon gaan opsmeren. Dat is je eerste laag dus. En dan ga je weer een tweede laag maken, omdat je toch nog over kunt nog een tweede laag maken. Dus nu ben je aan die tweede laag dat bezig zijn. Nu doe je daar weer koffie over. Kijk, dus uiteindelijk heb je dit. Ik kan niet echt veel zien. Het is allemaal mascarpone. Allee, tiramisu eigenlijk, ik het zo zeggen. En dan ga je eigenlijk beginnen met de afwerking en dat ga ik doen met cacaopoeder. Tada! Wij gaan nu gaan eten bij Dauphine haar ouders. En dan een beetje knutselen met haar zus voor school. Samen met haar zus voor school. Dus ja, dan zie ik jullie straks wel terug. En smakelijk als jullie eten. Zo. Mijn haar ligt goed. Nu ligt goed. Ondertussen is er nog een taart voor morgen aan het bakken. Die is bijna klaar, ongeveer 10 minuutjes nog. Bedankt voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Wij gaan dan bijna slapen. Het is al laat, het is weer 12 uur. Morgen is een drukke dag. Dus dan zie ik jullie morgen.